Wie ben je in Dokkum, bij de Altena Flat. En wie mij een verrassingspakket bezwaar. RTV Noord doet dat in samenwerking met echte bakker Eddie de Jong uit Dokkum en de Westerheen. En wie moet wezen bij mevrouw Buwalda. Dus we zullen er even heen rennen. Nou, er hangt een hele mooie krans onder door. Dus mevrouw is wel in de stemming. Nou, ik zie de bel ook al hangen, dus we rennen er even naar daar. Ik zie beweging. Mevrouw gaat wat langer tijd nog. Even wacht even. Oh. Ik kan zo terugrennen. Oh, dit is handig. Valk? Ik weet net wat het is nu. Goeie. Wie ben van RTV NOF? Nou. Je mag net schrikken. Nee. Wie ben goed Valk? Ben je mevrouw Buwalda? Ja. Ja? Ja. Nou, wie ben je met een verrassingspakket? Alsjeblieft. Ja, chef van bakker Eddie de Jong uit Dokkum en de Westerheen. Ja. Wie hebben begrepen dat je bent opereerd? Ja. Ja? Ja. Hoe is het nou met jou? Nee, nog net bijzonder. Het komt beter. Ja, goed beter, hè? Ja, het komt beter. Nou, daarom hebben we natuurlijk even een verrassing voor jou. Want het is dus net zo'n hele leuke crisis natuurlijk. Nee. Nou, wel bijzonder, had je maar mee denken. Ja, toch? Ja. Nou, daar heeft iemand het je opjong. Oh. Heb je misschien enig idee waar dat wezen kan? Nee. Nee? Nou, het wie Nelly? Oh, Nelly Keester, Nee. een van de thuiszorg. Ja, oké. Dat is van de tuin, nou is net geweldig. Ja, toch? Ja. Oh, die is altijd al zo super. Verrassend dichtbij. RTV NOS.